De boetenposter stier bekend als een leerkracht dat ze wiersma wienen op de Lietse Wieman. Een openbare basisschool met zo'n 30 benen. Zijn naam kwam na een grut onderzoek boven wetter. Nou, het is een onderzoek wat wij natuurlijk zelf niet gedraaid hebben. Het komt oorspronkelijk uit Australië. Op een gegeven moment is daar een persoon uit Rotterdam naar voren gekomen. En zodoende kwamen we weer bij deze persoon terecht. De boetenposter waard op 9 mei onhouden. Op zijn computer waren 10.000 bennenpornofoto's vonden. Die deelde hij met andere leerhavers van bennenporno. Nou, voor zover wij weten uit de eerste scan is het zo dat hij niet zelf kinderporno heeft gemaakt. Of zelf kinderen heeft misbruikt. Dus enkel voorhanden hebben van de plaatjes, wat natuurlijk ook al heel erg is, maar het voorhanden hebben van de plaatjes en het verspreiden daarvan. Dat de vertochte neerdien had met de benen op squallen, wie een grote opluchting voor de ouders. Ze waren verleden week toons geïnformeerd. Het nijs over de boetenposter, die het al jaren voor de heegste groepen van de squallen stiet, kwam hut on. Ja, ondien. Alle keer. Er wie een trieste sfeer. En schrokken. En ja. Maar wat zeiden de ouders, Biggelix? Nou, in eerste instantie niks. Want je bent geworden van de vrienden dat dit gebeurt. En dat is dat wat voor u alle keer natuurlijk wil spelen. Binnenkwart komt er weer een voorlichtingsbijeenkomst. Intussen wordt er een soort hoe praat, in gezin en op squallen. En er wordt help om binnen als het mat. We kunnen het op squallen delen, met leerkrachten. En als ik zei, het belang van de band staat vooral voorop. Ja, want je kan je indenken dat in één keer zo'n docent er net meer is, zo'n leerkracht. Hoe lees je dat uit onder ben? Wie wij in omjouwing, die het over het algemeen vrij duidelijk is in alles. Die dingen benemen, zet ze binnen. En echt nog is dat gebeurd. Wat hij op Biggelix jou ben verteld? Ik had u ben verteld, zonder mooie woorden, wat er gebeurd is. De boetenposter squalmaster had 2 weken ver zitten en is nu vrij in afwachting van de rechtszaak. Hij kan maximaal 8 jaar cel krijgen.